Nee, niet hè, naar boven hè. Naar boven en naar beneden. Stem er mee? Gewoon naar boven lopen. Allee, doe maar. Die boomtijn hè. Die boomtijn en terugkeren. Een sprint op wat? Tegen die eerste dichte boom mee. Maar gewoon ook, ja, maar ook terug naar beneden. Een sprint. Ja, Kom mee. Wat hij wel moet. Wat? Hier naar boven, boven en terug naar beneden. Dan gaan we weer eens omlukken. Wat is het gedaan? Waar is de Kodak? Heet de Kodak hè? Ik ben aan het filmen. Als je gewoon niet geduwd, dan gaat het erop. Leg dat daarop, ik ben aan het filmen. In die boom daar, recht voor in. Wacht, als we kijken eerst naar boven gaan. Hè. Niet te huren, Oké, iedereen klaar? 3, 2, 1, go! Allee, go Steffi, Steffi! Stefanie! Steen! Je niet laat doen door Stefanie! En naar beneden! En naar beneden! Naar beneden! Ja, het goed is al. Ik wist niet, hij moest terugkeren. Ik wist niet, hij moest terugkeren. Ik doe mijn best om recht te blijven. Kom maar, Steffi. Ja, kom hier. Hey.